Genodigd, dan heb ik heb eigenlijk altijd wat bij je. Volgens mij kennen wij elkaar van het voormalige Alphataal. Daar hebben we elkaar een paar keer ontmoet in de begintijd toen het nog in het theater in Alphen was. En daarna zijn we elkaar even uit het oog verloren en opeens hebben we weer contact. Je hebt je eigen podium, je hebt je eigen blad. Je had me nog gevraagd iets te schrijven voor 12 mei. Moet ik nog doen? Maar ja, anyway, ik ben benieuwd wat je te bedden brengt. We gaan van klein naar kort. Mensen onthouden eigenlijk alleen maar mijn lange gedichten. Tenminste, dat ik lange gedichten schrijf. En als ik dan een kort gedicht plaats of voordraag, dan zeggen ze, oh, dat was lekker kort. Die blijven tenminste hangen. Dan zeg ik denk het niet, want je komt alleen maar terug over mijn lange gedichten. Als de poëzie me verlaat, vertrekt hij met mijn laatste adem. Al zal dat mijn meesterwerk zijn, wat je ziet is poetry in motion. Ik hou ervan de wereld te veranderen. Overal zijn gekke en harige wezens, dokken en feeën, vertel me, waar is de reden? Belast de rijken, voed de armen, tot er geen rijken meer zijn. Ik zou de wereld graag veranderen, maar ik weet niet wat te doen. Dus ik laat het over aan u. De bevolking plant zich voort. Natie, bloed, nog meer voedsel, economie. Het leven is grappig, de lucht is zonnig. Bijen maken honing. Wil je veel geld? Nee, niet, arme ik. Ik zou de wereld graag veranderen, maar ik weet niet wat ik moet doen. Dus ik laat het over aan u. Oh ja, wereldvervuiling. Er is geen oplossing. Institutie, elektrocutie, alleen zwart en wit. Rijk of arm, zij en wij. Stop iedere oorlog. Ik zou de wereld graag veranderen. Ik weet niet wat te doen. Dus ik laat het over aan u. Met dank aan 10 jaar later, 10 years after. De, het, een. Ik, jij, hij, zij, jullie, wij. Omdat, of schoon, tenzij, mits. Erop en ertussen en ertussen en erop. Erop en ertussen en ertussen en erop. Ik ben geen robot. Ik ben geen robot. Ja, ik ben dichter. Maar ik hou niet van letters. Ik hou niet van woorden. Ik hou niet van zinnen. Ik hou niet van taal. Ik hou niet van grammatica. Ik hou ook niet van schrijven. Ik hou van passie, van emotie, van de gekte, de idioterie. Ik schrijf omdat ik niet anders kan. Omdat ik niet anders kan. Zo weet. En dan tot slot Cupido of gedichten rijk naar me en schiet raak. Observeer je ook niet dat de mensheid aan het verdichten is? Echter, dat is niet wat ik beoog als dichter. Ik wil verdichten, heindever, over alle oceanen. Echter, taal is zeg maar niet mijn ding. Sorry, Paulien Cornelissen. Zelfs dichters kunnen dat hebben. Hoe anders het ook lijkt, ben ik meer een beta. Een alfaman ben ik nooit geweest. Toch zou ik iedereen willen bereiken als we weer echt met elkaar zouden praten. Dat betekent ook echt luisteren. Zou dat kunnen lukken? En zullen we elkaar begrijpen, welke taal we ook spreken?
Vanmorgen schreef ik een mail. Alsof ik een brief schreef. Het liefst nog met de hand. Echter, dat zal niemand kunnen lezen. Bovendien ben ik een realistisch romanticus. Ik ben niet tegen vooruitgang. Is het niet zo dat wat ik schreef ook vooruitgang is? Wat ik schreef, beste E. In polariserende tijden zoals deze, waarin onderhandelingen hard worden gespeeld over de rug van volkeren, besef je steeds meer dat familie en hechte vriendschappen belangrijker zijn dan vluchtige contacten. Nou, Juist daarom heb ik besloten te investeren in kwaliteit. En hoop dat dit zich zal verspreiden als een olievlek. Al ben ik zelf nooit zo bereikbaar geweest, heb ik al veel kansloze pogingen gewaagd mensen te bereiken. Nu wil ik zeggen, ik ben hier voor je en ik zal ook naar je toe komen om zelf ook bereikbaar te zijn. Dan kom ik nog even terug op de geoliede machine. ja. Ik heb er nog over gedacht dit na te laten kijken door Copilot. Maar dat zou ten koste gaan van mijn authenticiteit. Alhoewel ik positief sta tegenover vooruitgang. Dank u wel. Dankjewel, aangenaam verrast. Goed zo.